Het Vliegerfeest Dinkelland bij de Schaapskooi aan de Stroothuizenweg in Denekamp was ook in 2017 weer een groot succes. Dit gezellige vliegerfeest was nu voor de 4e keer georganiseerd. En dit jaar waren er vliegerbouwers uit niet alleen Nederland, maar ook uit Duitsland en België. Het weer was geweldig, maar de wind liet het helaas een beetje afweten, waardoor de vliegeraars genoodzaakt waren de meeste vliegers op de grond tentoon te stellen. Zij kwamen allemaal hun grotendeels zelfgebouwde creaties showen aan het publiek, dat ook dit jaar weer ruim aanwezig was. Jong en oud genoten van alle bijzondere en kleurrijke vliegers in alle mogelijke, maar soms ook bijna onmogelijke vormen. En met exotische namen zoals Sanja Rokaku, Edo, Heksenbeest, Cody, Delta, Genki, Centipede. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoe gaat het tot nog toe? Nou, in principe gaat het lekker. We moeten iets meer wind hebben hier. Ja, oké. Maar die trekt nu langzamerhand aan, dus we hopen de lucht vol te krijgen nu. Nou, dat zou helemaal geweldig zijn, want tot nog toe is het vandaag niet zo erg geweest met elkaar wind, hè? Nee, de wind is gewoon heel slecht. We proberen dan wel door middel van het slepen van vlieger en een lifter erboven zetten, het publiek toch wat laten zien. We blazen wat op, dat mensen kunnen laten zien wat hier allemaal is. Ja. En ja, meer kunnen we op het moment niet gaan doen. Nee. Maar het trekt nu aan, dus we hopen dat het weer wordt. Vanwege het gebrek aan wind werd ook het traditionele snoepdroppen niet vanuit de vlieger gedaan, maar door middel van een bladblazer. Zijn jullie ook aftellen op? Gedurende de dag hebben veel vliegeraars erg hard gewerkt om hun vliegers toch nog in de lucht te krijgen. Die deden ze door hardtrekkend en rennend hun vliegers omhoog te trekken, waardoor het publiek hun creaties toch nog in de lucht kon bewonderen. Hetgeen ook erg gewaardeerd werd gezien het applaus dat deze hardwerkende vliegeraars kregen. makkelijk bij. Ja, ja. Dan moet je niet hier bij de rivier, dan moet je daar staan. Oh, ja! Dit was weer het einde van een prachtig weekend bij de Schaapskooi. Hopelijk is het komende jaar het Vliegerfestival weer terug met hetzelfde mooie weer, maar het liefst wel met iets meer wind. Het valt weg.